Wij zullen weldra beginnen met binnentrekken. Er is één gastvereniging, de vereniging van Montfort, die mag binnentrekken om 1:55. En vervolgens gaan we in optochtvolgorde optocht nummer 1 Schinnen om 12:30. Optocht nummer 2 Sittard om 12:34. 3 Schaasberg om 12:38. Optocht nummer 4 Merkelbeek zal als laatste binnentrekken. Dus Schimmert sluit aan achter Schaasberg om 12:42. Doenrade zal ook als laatste binnentrekken. Dus Amsterrade sluit aan achter Schimmert om 12:46. Geleen optocht nummer 8. Stijn optocht nummer 9. Optocht nummer 10 Spouwbeek. Optocht nummer 11 Klimmen. Nummer 12 Zwijkhuizen. 13 Brunsum. 14 Limbricht. 15 Put. 16 Heerlen en Heerlerheide. 17 Oorsbeek. En de verenigingen dienen daar dus rekening mee te houden dat het schema iets vervroegt in verband met het later binnentrekken van Merkelbeek en Doenrade. Het binnentrekken en alle wedstrijden op het terrein is de bedoeling dat die in volledig uniform plaatsvinden. Tijdens de optocht mag u ervoor kiezen om een zomertenue te dragen, de knoop los van de jas of de jas uit te doen. Zulks naar eigen inzicht van uw vereniging.